Mijn broer, Lau Bijma, is 13 weken onderwijs geweest, dwars door Canada fietst, van de westkust, Vancouver Island naar het oosten. Vorige week in New York aangekomen. Hartstikke mooie reis, gewoon familiebezoeken gebracht, want een achterpad van Canada is zo wat familie. Maar heel leuk, Oliviers en Bijma's. Nou, hij had een prachtige reis. Want het is eigenlijk zijn jongensdroom en die had er nou dus verwezenlijkt. 6450 kilometer. Zo. Mijn oudste broer Siebe die haalt hem eindje op een fiets. Ja, Siebe, maar Berber. Mooi mij. Hier is het bellen? Ja, maar wie krijgt te laat, want dan denk je die boeten delen. Maar waar ben je? Oh. Tussen Witgaat en Reduzem. Nou, een Jelloerke? Oké, flatdraaien lukt wel. Nou, ze staan mij er al te filmen, dus het is hier al helemaal raak. Maar niks vertellen, heel leuk. Ja, ze bent er al. Ja. Nou, jongens, ze maakt jullie gek, het muis, maar Carrie en mij. Ja, oké, tot zo. Hoi. Jo, zeggen dat wij gewoon een gekhietje mooi op zitten nemen. Die een serieus interview. Carrie en ik, we gaan hier allemaal ook, weet je. Nou, we hebben hier al helemaal ideeën nooit. We maken het al wat. Ja, o jongen, machtig. Ik vind dit wel zo mooi. Ja. En de koffie uit roer, maar er geen jongens even bakken. Oh, misschien rent het wel om. Misschien brandt het ook wel om. Nou, dat ken ik wel. Nee. Goed. Doe, maar even toch ophouden met dat ding. Begin aan de koffie. Nee, dit neem je maar eens stoeiend aan het doen. Dus. Ah, joh. Jonkje, kom nou. Daar komt hij. Yes! Wij hebben hem te pakken. We hebben hem te pakken. Ik wil mij eens pakken. Oei! Oh, dat Canadees. Oei! Machtig wel. Oh, nou. Zwit kom. Hartstikke mooi. Sorry. Wauw. Oh, een big smile, jongen, Margriet. Sjoe. Wij hebben van alles. Lau, dit is mooi. Daar is hij wel, hè? Daar is hij weer. Poerbest voldien. Poerbest voldien. Ja, uit die mails weer dat wel, oh, Lau, te zien en te jaren. Maar stiekem ik wel blij dat je weer best dan. Is ik verloren? Nee, hij had dezelfde leven, broer. Gelukkig net, ja. Gelukkig net. Bobby. Oh ja, nog. Wat voor type vrouw mag het wezen? Dat maakt het me niks uit. Dat maakt het me niks uit. Wat voor kleur het heeft, dat het maar een goed vank is. En als het vrommers een terrasje hebben, nou, dan zeg ik thuis een keer opbrengen. Dat heb ik wel voor het vrouwtje. Nou, maar een oproep dan tegen. Ja, nou, dan maakt ze maar om op Friesland met wat meel en wat België. Hoe is het nou? Ja, hoe is het nou? De zuster, hè? Moet netjes opruimen. Of de meisken. De helft is opruimen en de helft er weer bij komen, maar... Ben je aan het oprijden geweest? Ik ben aan het opruimen geweest. Ja, daar kom ik wel weer wat bij, dus ja. Ja. Kon ik nooit bij nog een bij mij. Nee. En twee Jelien, wie is er op de feest een reacties op gehad? Positieve reacties. Ja? Nou ja, vooral ik ben koe en uit bezet verzeild, dat doet me weer niks. Nee? Nee, er niks uitkomt. 0 reacties, hè, maar ik. Nee, toch? Maar je niks, geen vrouw, Ik mijn e-mail maar al waard, weer niks. Nee. Nou ja, dat leg ik net oors.
Er komt de buurman aan. Ja, de brommer. Die helpt me altijd even met een metaal ondersteuningsje. Ja. Ja. Meisje. En hij houdt jou ook wat advies op vrouwengebied? Ja, Ja? maar wel nou. Als ik wat van ondernemen, maar de punt waar, dat weet ik niet, hè, maar... Als dat niet weet beter, je dan altijd oud wordt. Oh, heerlijk. Specialist nou. Ja, ben je... Ja, die meneer van niks heeft 15 getrouwd nou. Nee, dat is ik zo. Nou, wat is dan een goede tip voor hem? Nou, dat zeg ik nog maar uit. Je ziet wat er moet nou. Hoezo? Je kan wel eerlijk zeggen. Nee, maar een beetje netjes willen. Dus informatie is mooier op de beurt. Ja, Best plekje, hè, best plekje. ik je moeder merken nou. Wat boert mijn auto de week vroeger? Wat dan? Oranje ouders. Oh zo. Oké. Dat is een orde hier, joh. Nee, dat is nee. Nee, joh. Dat wordt nog nee. Oké. Ja, want hij had de boel opremd, zei je. Ja, Ja, steek op knap. Vind je net? ja. Ja, in mijn camper, de Skipperboer hotelsje. Het Skipperboer Hotel? Ja, zeg jongens een slokje te vol op, hè, en dan neem ik wel het hotelmeisje. Ik denk een keer er net omheen. Ik kan je nooit zeggen dat het me net jongen heeft. Denk ik, mooi daar een bed in. Oh ja. Denk dan jongens even voor de wol, dan kan ik in de cabine sliepen, zeg. Maar waar is dan heen, hè? Nou, laat ik bij de kroeg stingen, dat ben je net te veel voor. De kroeg hier in Minneske? Nee, in stingen, dat voelt me nog mooi. Zo. En ik wil even bij een kameraad ophingen. Dus ik is de wereld wel uit. Ja, mijn kameraad zou maar wel op een bank sliepen. Nou, ik neem je al in bed wel mooi, dat ligt niet beter. Maar als je kunt toch een complete bak achter, dan staat dat niet bij iets, moet je zeggen. Dat was het uitvinding worden. Ja, maar laat ik dat liggen offelijk, hè? En hij is tussendoor wat actie houden, of hoe zit het? Nou, laat ik me net eruit. Oh. Een liedstipje van de sluier? Oh, ik ga een Boetelands Vrommetje proberen. Oh, Ja, dat bevalt net helemaal. Nee? Nee, dat... wat dan net? ik heb beter een mooie Friesfarmke hebben, dat is beter dan in een Boeteland. Waar kwam Ik ga even proberen, als ik in Slowakije was, ik ga even proberen, maar wie alles niks. Nee, Oké. Dus Friesfarmke maar dat werden. dat mooi staan. En wat doe je momenteel? Ik ben momenteel ben ik in een vroegtijdige fut. Oh. Ik ben ZZP'er, ja, en dan ben ik part-time aan het werk. Ja. En dat bevalt me wel. Ja? Ondanks de crisis, ja, nee, dat bevalt me wel. Maar dan is het rustig. Ik heb vrij rustig, ja. Maar zat de Shannon er in die 2 jaar eigenlijk net zo vol voor horen? Nee, de zullen naar hetzelfde. Ja. De skiën, ik heb wat mensen skiën, maar voor de rest, ja. En ik dan net een vrommetje, hè. Ach, Maar vrouwen kunnen nog steeds melden. melden staat altijd vrij. Vrij en blij. En dan is de show die wel weer op 2 jaar. Ja, dan gaan we daar maar vanuit. Nou, dat zijn namen gepakt. Pop, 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 pop.